India een heel groot land is. Hier zijn overal steden met miljoenen mensen. Er is hier heel veel chaos altijd. Eva, Eline en Janne beginnen aan het laatste deel van hun inleefreis. En dat doen ze per trein. Ik ben heel blij dat ik deze reis gemaakt heb. Ik heb veel ervaringen opgedaan en toch wel veel dingen geleerd, denk ik. After this program, many of the patients' life has been changed now. Most of them, they were begging in the roads. De meisjes hebben de voorbije week kunnen zien wat Damiaanactie met het geld doet dat duizenden leerlingen elk jaar inzamelen met de stiftenverkoop. Zijn zoon had dan lepra en zijn vader kan daar ook geen werk krijgen. Daarom heeft de Damiaanactie hen een lening gegeven, zodat ze hier een bedrijfje kunnen opbouwen. Ze maken hier manden en dan kunnen ze hier terug eigenlijk hun leven opbouwen en zelf centjes verdienen. Damiaan doet eigenlijk wel heel veel hier. De lepra-patiënten en de TBC-patiënten worden heel goed verzorgd en ook nog nadat ze genezen zijn. En dan zorgen die dat die terug opgenomen worden in de samenleving, ondanks hun ziekte. Anybody want to see now? Come, come. India is het land met de meeste melaatsen ter wereld. Elk jaar worden er hier nog zo'n 120.000 nieuwe patiënten ontdekt en genezen. Maar het grote besmettingsgevaar komt vandaag van TBC of tuberculose. Een ziekte die hier vaak gepaard gaat met HIV. Where the HIV numbers are increasing. And at the same time, TB cases are also increasing. Every year, around 1.9 million new TB cases are detected in India. Zonder behandeling sterft de helft van de mensen die de ziekte ontwikkelen. De leerlingen hebben de voorbije 8 dagen veel ellende en menselijk lijden gezien. En dat was niet altijd gemakkelijk. Het moeilijkste vond ik de kolonies. Ik vond dat echt heel confronterend hoe die mensen daar eigenlijk gelijk dieren gewoon op een plaatsje gepropt werden. So this also. So I am pressing. So he's smiling. I'm pressing. So he's smiling. De bedoeling is dat de leerlingen thuis en in de klas zullen getuigen over wat ze hier gezien hebben. Dan is het vooral de bedoeling dat we veel acties gaan voeren, geld inzamelen voor de Damiaanactie, zoveel mensen overtuigen om echt mee te doen voor de Damiaanactie. Na 8 dagen India eindigt het avontuur voor Eva, Eline en Janne. Een ervaring die ze wellicht niet snel zullen vergeten. Het aantal nieuwe lepra-patiënten daalt elk jaar, maar met TBC steekt een nieuwe plaag de kop op. Het werk voor Damiaanactie is nog lang niet klaar. Geert Kusters voor TV Limburg vanuit Tamil Nadu.